Twee kustvaarders van 170 ton, bestemd voor Indonesië, vertrekken daarheen op een manier die de laatste tijd meer en meer in zwang komt. Per schip namelijk. De Mojokerto van de Rotterdamse Lloyd zorgt voor het vervoer van de schepen, die met een daartoe speciaal geconstrueerd hijsblok van 13.000 kilo door de drijvende bok Herakles aan boord worden gehesen. Op het voordek van de Mojokerto zijn bijzondere voorzieningen getroffen in de vorm van houten stoelen waarin de schepen zullen worden vastgelegd. De beide coasters zijn elk 40 meter lang en hebben een breedte van 7,5 meter. Zij zullen aan beide kanten van het moederschip bijna 1,5 meter buitenboord steken. Om het grote gewicht van de schepen te kunnen dragen, moesten de dekken van de Mojokerto speciaal gestut worden. Overigens zijn de twee kustvaarders die met honderden meter staaldraad worden vastgeschort niet de enige schepen die zo naar Indonesië getransporteerd worden. De Mojokerto neemt bovendeks namelijk ook twee dredgboten voor de marine en twee polykliniekboten mee en onderdeks nog 11 kleine motorboten. Niet minder dan 17 schepen dus, met een gezamenlijk gewicht van 460.000 kilo. Met deze unieke lading is de Mojokerto inmiddels al een heel eind op weg naar zijn bestemming.